Litjum Jerre. Sis het maar. Tiesdje, 14 augustus, stien wij mij Sissetmaar bij het Scootse Zielen in Heeg. En we lijnen de meesken deze vraag voor. Mij waar willen je ook graag in een bootje stappen? Bij One Direction, dat is een band en ik vind dat ze hele goede muziek maken. En ik ben heel erg fan van ze. Nou, met Klaas Jaans, mijn CPT-gelaar. Misschien bij Laura Dekker, dan is ze niet zo alleen op de wereld. Ik zou zelf bij mijn eigen in de boot stappen natuurlijk. Maar het is ook leuk met anderen meevaren. En het genieten hier op het water alles. Dus in principe is het altijd goed met wie hier mee meevaart. Ik bij Arie en Karin, daar zijn we nu mee aan het varen. Dus dat is altijd heel gezellig. Maar mijn vrouw, heel graag het huwelijksbootje hebben gehad, maar nou graag verder. Nou, bij Bart, omdat hij goed mijn vriend is en we kunnen samen met elkaar opschieten heel goed. Nou, met mijn vriend, om eens even lekker een biertje te drinken. Met mijn broer Koen. Nou, uiteraard met mijn vrouw, met wie ik een heel goed huwelijk heb en met mijn kinderen in het prachtige weer. Ik ook ben Max. Ik ben Max, want we zijn goede vrienden en vind ik eigenlijk ook wel leuk.